Goedenavond allemaal. Welkom bij een nieuwe live uitzending. Vanavond hebben we een showtime. In eerste instantie zou vanavond Tietz live gaan. En zij zou gaan beginnen met onze HV Zomer Challenge. Maar helaas, Tietz die zit even met haar gezondheid. Heel veel last van de aangezichtspijn. En daardoor was het gewoon beter om de live toch te cancelen. Nou, voor mij kwam het qua tijdstip eigenlijk net iets beter uit dan de showtime vanmorgen zoals in eerste instantie aangekondigd stond. Dus vandaar dat ik er nu ben. Ik ga jullie nu gewoon even een uurtje allerlei nieuwe dingen laten zien. Er is best wel veel. Ik dacht in eerste instantie, ik heb niet zo heel veel om te laten zien. Maar nu ik alles weer in het mandje heb verzameld en wat voorbeelden erbij, denk ik dat ik het uur zo weer vol heb. Dus vanavond even een keer geen knutsel live. Morgenavond ben ik ook weer live. En dan ben ik live in de groep van Studio Light. En dan ga ik wel knutselen. Dan ga ik iets maken met de kerstkoortjeslijn. Nee. Niet de kortjeslijn, met de kerst grunge collectie. Maar wat precies, dat gaan we morgen zien. Want dat moet ik gewoon nog allemaal voorbereiden. Waarschijnlijk wordt het gewoon een knutsel live die niet voorbereid is. Vanavond ga ik beginnen met de Lemon Breeze collectie van Yvonne Creations. Ik heb al wat hele mooie voorbeelden hier voor me liggen. Want Suzanne van Poppel, die is alvast met deze collectie aan de slag gegaan. En die heeft wat mooie voorbeelden voor jullie gemaakt. Nou, hierbij heeft ze onder andere het designpapier gebruikt. De stempel heeft ze heel mooi ingekleurd. Hier ook een ingekleurde stempel. Dit is met een stansmalletje wat ik straks laat zien. Dat malletje is ook weer ontzettend leuk. Nou, daar een 3D-plaatje op verwerkt. Dan heeft ze deze mooie kaart gemaakt. Het model van deze kaart heeft ze gemaakt in een live van 21 juni op haar eigen YouTube kanaal. Dus ook weer de mooie plaatjes erbij verwerkt. En dan heeft ze hele leuke ATC'tjes gemaakt, ook met de stansmalletjes die in deze collectie zitten. Dus ze heeft echt prachtige voorbeelden gemaakt. De collectie, bestaat uit verschillende dingen. We hebben onder andere ook weer wat leuke tekenstencils. En dit is een tekenstencil voor een envelop met een pocket. Dat vind ik zelf een hele leuke, dus die blijft ook hier. En het andere tekenstencil, dat was, die zal ik er even bij pakken, dat is ook een hele mooie. Dat is een drieluikje. En die kan je dus ook gewoon weer dichtvouwen. Je kan er die lemon, zou je er eventueel met de mask stencil weer op kunnen werken. Ook weer een heel leuk modelletje. Die blijft ook hier. Ik hou wel van zulke soort projecten. Nou, zoals ik al zei, de vlieger. Dat is een stansmalletje. Die had Suzanne dus net ook gebruikt. De fiets. Die kun je dus ook weer heel mooi zelf gewoon opbouwen uit allerlei verschillende designpapiertjes. Nou, die fiets, dat rad zeg maar, is ook weer heel leuk om uit metallic cardstock te doen. Nou, een fiets in een ander kleurtje erbij. Dit is die stansmal wat Suzanne dus ook gebruikt had met die leuke vierkantjes erbij. En we hebben twee mooie stempels. En die had Suzanne dus ook ingekleurd. Nu durf ik het niet 100% zeker te zeggen. Maar volgens mij gaat Suzanne hier zaterdag ook wat live mee doen. Maar net wat ik zeg, 100% zeker kan ik het dus niet zeggen. We hebben ook het bijpassende linnen cardstock. Verkrijgbaar op A4 of 13,5 bij 27 en dat worden dus dubbele kaarten van 13,5. Ja, klopt, zegt Suzanne. Dus Suzanne gaat hier zaterdagavond ook nog mee live. Bij deze collectie
zit dan gratis een velletje van dat groene metallic cardstock. Dan hebben we uiteraard knipvellen. En wil je niet knippen, hebben ze ook in stansvelletjes. Maar ik zal nu even alleen de knipvelletjes onder de camera laten zien. Nou, we hebben deze leuke. Ja, weet je, ik vind de kleurtjes ook gewoon blauw en geel. Ik vind dat altijd leuk. Ook de fiets zit hier weer bij. Deze citroenen, het citroenplantje. Nou, ook voor beterschapskaarten is dit natuurlijk ook ontzettend leuk. Nou, de vogeltjes bij de citroenen. We hebben de vlieger. We hebben ook een velletje met van die losse knipplaatjes. Dit leg ik ook even aan de kanten. Voor de borduurliefhebbers hebben wij ook een boekje met borduurpatroontjes. In totaal zitten daar voor 8 kaarten zitten daar, ja, van die borduurpatronen bij. 4 voor vierkante kaarten en 4 voor de A6 kaartjes. Nou, voorin staat altijd geschreven welk borduurgarn je erbij kunt gebruiken, welke kleuren kaartkarton. Je kan het wel gewoon ook met je eigen materialen doen, maar het staat in ieder geval ook aangegeven met de juiste kleurtjes. Nou, de Lemon Breeze. Uiteraard hoort er dan ook designpapier bij. En de paperpads, ja, die zijn ook alweer ontzettend mooi. Kijk, echt ook, ja, een beetje blauw, geel, groen. Echt de mooie tintjes voor, wat past bij het designpapier. Bij dit designpapier zit achterin ook altijd nog wat extra velletjes die je erbij kunt gebruiken. Dus wat knipelementen. En daarbij hebben we ook een paperpad met de Uni kaartkarton. En dit is dus, even kijken, 170 grams. En dat zijn dus de kleurtjes die weer precies passen bij je designpapier. Alles zit er 2 keer in en het is allemaal dus dubbelzijdig. Dit is op het formaat van 20,5 bij 20,5. Dan hebben wij, moet ik even iets anders er nog bij pakken. Bij de nieuwe collectie is ook een magazine uitgekomen. En dat is de Hobbyzine Plus 61. En in die Hobbyzine Plus 61 kun je dus ook heel veel voorbeelden vinden met deze collectie. En gratis bij deze collectie krijg je ook deze hele leuke schildpad. Dat is Theo Turtle. Die zit er gratis bij. Nou, ik laat een paar dingetjes even zien. Kijk, dit is dus ook met die mooie Lemon Breeze collectie. En wat ik ook ontzettend leuk vind, kijk, met die stansmal van dat vierkante frame kun je dus ook een heel leuk cadeaudoosje maken. De werkbeschrijving staat in de Hobbyzine. En hier heb je dus ook een moodboard, hoe de standjes een beetje opgebouwd kunnen worden. Nou, de vlieger nog weer. Hier zie je een voorbeeldje met dat mooie drieluikje van die card art mal. En dit is dus die pocket mal. Dus daar kun je een leuk envelopje en daar kun je weer pockets achter steken. Nou, er staan gewoon heel veel leuke patronen in. Ook met andere collecties. Van Marianne Design staat erin. Nou, onze turtle komt natuurlijk ook overal weer tevoorschijn. Er zit nog met oudere collecties, voorgaande collecties, zeg maar. Dus er staat echt, ja, ontzettend veel in. Wat je er ook bij krijgt is de bijlage. Met dus alle patroontjes die in dit boek gebruikt zijn. En ook diverse knipvelletjes. Dus ook de Lemon Breeze knipvel zit erbij. Dus dat zit bij de Hobbyzine. Die gaat weer in het plasticje
Wil jij niet de hobbyzine aanschaffen, maar wil jij wel die leuke turtle hebben? Nou, die is ook gewoon los te bestellen. Dus je kunt hem ook gewoon zo zonder magazine kopen. Dan hebben we ook weer twee nieuwe scrap and do setjes. En dat zijn setjes voor het maken van hele leuke scrapkaarten. En die zijn dan voor de kerst. We hebben deze waarbij je deze vier kerstkaarten gaat maken. En eentje met deze vier kerstkaarten. En de patronen staan dus allemaal beschreven hoe je dat moet maken. Ook leuk om mee te nemen naar de camping. Weet je, dit zijn niet van die hele moeilijke kaartjes. Een keer leuk om gewoon voor te gaan zitten. Dat heb je zo klaar. Dan hebben wij ook nog van Card Deco hebben wij normaal gesproken linnen cardstock. En dit is geen linnen cardstock, dit is craft cardstock. Dat craft cardstock, het heeft een hele mooie kleur. En wat het ook heeft, ik weet niet of jullie dat kunnen zien. Daar zit dus helemaal een soort vezeltje in. Dus het is gewoon, ja, heel mooi natuurlijk papier. Ik vind het wel ontzettend mooi. Dus dat is het nieuwe craft cardstock. Dus dat is geen linnen structuur, maar gewoon een gladde structuur. Nee, die collectie is niet van Lemoncraft van het merk. Maar dit is echt van Card Deco en die heet Lemon Breeze. Dan hebben we voor de liefhebbers van de blokskaartjes hebben we ook weer nieuwe modelletjes. Het craft cardstock is 220 grams. We hebben nieuwe bloksetjes. En dat zijn dus voor het maken van die blokskaartjes, van die dieptekaarten zijn dat. En er zitten in elke verpakking drie kaartjes. Er zitten foamblokjes bij. Er zitten envelopjes bij. Er zitten shiny detail stickertjes bij. Dus ontzettend leuk. Dan. Ik ga nog even snel iets laten zien wat al wel langer bij ons binnen is. De Dutch Doobadoo collectie. Ik ga er nog even een keer weer heel snel doorheen. Dit is de Vrolijk Kerstfeest collectie. En we hebben daarbij hele leuke rubberen stempels die je dus zelf in kunt gaan kleuren. In verschillende stijlen. 6 verschillende soorten. We hebben laser elementjes of die-cut elementjes, zit er 22 in. We hebben de leuke build-up kerstkonijn. We hebben een kerstboompje. We hebben een ornamentje. We hebben de crafty kit met het vrolijke papier, de laser elementjes, labelvelletjes en een mooi malletje van het cadeautje. En we hebben een hele mooie landscape fold card. En ook nog leuke houtjes waar je een hekje mee kan maken. Nou, waarom laat ik dit nu nog een keer weer zien? Ik had het in de vorige live al wel gezegd. Er waren creaties onderweg van Mirjam Bril. Die had van alles gemaakt met Dutch Doobadoo. En dat wil ik jullie nu toch even laten zien. Deze is dus onder andere gemaakt met de crafty kit met het mooie designpapier, de labelvelletjes en de mooie build-up konijn. Deze is gemaakt met het designpapier en die mooie landscape mal. Dus je kunt wel zien, daar kun je een mooie boxkaart van maken. Mooie dieptekaart, ook voor ja, de gewone kerstkaarten, voor zeekaartjes, voor ja, eigenlijk alle kaarten. Ontzettend leuk. Ook leuk om hier nog weer Mika achter te doen. Dan hebben we
deze leuke hanger. En Mirjam heeft er dus gewoon een hanger van gemaakt. Dat doe je door deze dubbel te maken. Voor en achterkant kan je beplakken. Touwtje ertussen. Daar heeft ze dus een ingekleurde stempel tussen gehangen. Allerlei die-cut elementjes. En dat is dus de leuke ornament. Ze heeft de kerstboom. Heeft ze ook nog weer verwerkt op die mooie landscape mal. Ook daarbij diverse stempeltjes gebruikt. En de hekjes heeft ze hier onderaan gemaakt. Dus de hekjes kun je ook zo leuk opbouwen. Dan had Mirjam ook nog wat voorbeelden gemaakt. Met onder andere de leuke donut. Die is uit de collectie hiervoor. Die heb ik hier niet bij me. Dan heeft ze ook nog een leuk pillowboxje gemaakt. En dit is met de Life is Sweet collectie. En deze hele leuke labelkaart heeft ze nog gemaakt. Even kijken. Die zit met een magneetje vast. En deze, kijk, dat is volgens mij de Life is Sweet collectie. Dus dat is, zijn de voorbeelden van Mirjam. Ik ben er hartstikke blij mee. En weet je, zo kunnen we ook aan de hand van voorbeelden nog meer aan jullie laten zien. Dus dat zijn wat uitstapjes naar voorgaande collecties. Dan... ik zal eerst deze even laten zien. Dit is heel mooi papier van Bailene Design. En het is een beetje vergelijkbaar met dus de achtergrondjes van... Paper Favorites... Alleen, kijk eens, dit is ook voor de dieptekaarten zeer geschikt. En waar is dit ook zeer geschikt voor? Volgens mij heb ik nog wel wat in de buurt liggen. Nou, nu heb ik misschien net een beetje de wat grote plaatjes hier bij me liggen, maar ook met de plaatjes van Maremi's Small Art. Kijk eens, die passen hier ook ontzettend leuk op. Die elfjes passen er goed op. De vlinders kun je er weer op gaan plakken. Ik weet niet of ik hier zo nog paddenstoeltjes in heb zitten. Ik heb er nog wel bloempjes in zitten die er weer voor kunnen. Dus deze kun je ook heel mooi als collage materiaal gebruiken. Voor bij die Maremi's Small Art plaatjes die we uitgeknipt hebben. Kijk dan. Ja, ik vind die achtergronden gewoon echt geweldig gaaf. En je kan er ook gewoon een tekst alleen op zetten. En verder hoef je al niet meer. Nou, ik vind ze echt super leuk. Dus die zijn ook bij ons binnen. Is alleen verkrijgbaar op het formaat van 15 bij 15 centimeter. Ja, die plaatjes van Maremi Small Art die zijn geweldig. Dit is nog mijn klein begin van wat ik geknipt heb. Ik heb nog veel meer geknipt liggen. Moet ik nog mee aan de slag? Komt allemaal. Dan weten jullie misschien wel dat wij ook de contourliner en we hebben onder andere ook de relief paint van Amsterdam en de contourliner van Stamperia hadden wij, ja. Dat waren, even kijken, deze. Maar die kon ik niet zo heel makkelijk meer bijbestellen. En... PentArt, ja, dat merk, dat krijgen wij steeds meer dingen van. En PentArt had bijvoorbeeld ook heel mooi zwart, antiek koper, goud.
Toen dacht ik van, nou ja, weet je, dan bestel ik het daar gewoon. De antiek kopen, die heb ik nog niet, dus die ga ik nog even laten zien. Ook bij het vazen schilderen, wat in onze winkel ook heel populair is, wordt dit ook veel gebruikt. Om gewoon contourlijnen aan te brengen. Dit is dus een soort dikkere 3D verf. Deze moet ik eventjes openmaken. Zo. Dan gaan we er eens even een papiertje bij pakken. Dan hoop ik dat hij het in één keer goed gaat doen. Kijk, zie je? En dan kan je ook hele fijne lijntjes mee trekken. En dat is onder andere... Weet je, ik ga het gewoon eventjes... ik heb hier bijvoorbeeld ook die vlinder van Maremi Small Art. Even kijken, hoe ga ik dat doen? Nou, ik leg hem wel heel eventjes op mijn planner. Dan kan ik hem even iets hoger leggen. Het is bijvoorbeeld ook heel leuk om dan bij zo'n vlindertje... ook een paar kleine accenten aan te brengen. En door gewoon af en toe ook die contourliner dan weer een beetje omhoog te duwen, krijg je dus hele kleine effecten. Maar jullie zien het wel, het ligt er dus echt, ja, dikker erbovenop. En het ziet er gewoon echt heel tof uit. Dus dit wordt niet alleen gebruikt voor schilderen en dergelijke, maar ook bij mixed media is dit ontzettend leuk. En er zit dus een heel fijn puntje aan, waardoor je dus echt ontzettend gedetailleerd mee kan werken. Nou, we hebben dat nu dus ook van PentArt in wat meer verschillende kleurtjes. Gaan jullie zeker binnenkort voorbij zien komen. Ik bibber te veel. Nou, maar weet je, dit hoeft ook helemaal niet precies. Dus daar mag je ook prima voor bibberen. Dan hebben wij ook de microbeads. Nou ja, hebben. Ik kan beter zeggen hadden. Het is heel erg hard gegaan, maar dit komt weer op voorraad. Microbeads. Nou, jullie hebben het al wel gezien. Tegenwoordig wat dat... even kijken, dit laat ik gewoon aan de lucht drogen, Linda Pepels. Microbeads, de kleine pareltjes was heel veel vraag naar. En we hebben nu wat meerdere kleurtjes en we gaan dit in nog meer kleurtjes uitbreiden. Wat kan je daar onder andere mee doen? Onder andere, we hebben van die mooie takjes van ECD... bij de kerstcollectie. En ik heb dit voor de live nog even gedaan. En ik heb dus deze microbeads erop gedaan. De rooskopper. En ik wil daar nog weer met wit overheen gaan. Zodat dat echt een beetje een besneeuwd takje wordt. En kijk eens wat voor onwijs gaaf takje je dan krijgt. Nou, hoe doe je dat? Je pakt gewoon zo'n takje. Dit zijn er als het goed is twee op elkaar. Maar dat was niet de bedoeling. Ik had twee tegelijk uitgestanst per ongeluk. Je doet op die... ik ga het even met eentje voordoen. Eén besje. Wat je doet... is een druppeltje van dat... Oh, even een goede druppel maken. Een druppel glossy accent strap. En ik zal bij deze dan een keer de witte gaan gebruiken. Want dat lijkt me ook wel ontzettend leuk. Ik heb het eerlijk gezegd de vorige keer andersom gedaan. Ik ga nu even kijken of het ook wil als ik deze hier gewoon even indoop. Nee, dan ga je dus plat duwen. Dat kan je beter niet doen. Nou, weet je, dit takje wat gewoon een beetje gekortwiekt...
We gaan het toch gewoon even op de nette manier doen. Dus even een drupje van die gloss erop. En hoe groter je de druppel maakt, hoe meer van die besjes er natuurlijk op komen te zitten. Je pakt een beetje van die prils. Die strooi je er overheen. En dit laat je gewoon even een tijd goed drogen. En als dat helemaal droog is, dan heb je dus een onwijs gaaf takje wat je dus weer overal achter kan steken. Dus dat kan met die microbeads, de glassbeads, zijn ook voor mixed media doeleinden ontzettend leuk. Komen weer. Hopelijk zeer snel. Nee, het moet niet per se deze lijm, maar dit droogt gewoon ontzettend goed. En hiermee kan je ook van die hele mooie dikke bolletjes maken. Dus je moet wel iets hebben wat wel een beetje dikker kan worden, zodat je echt voldoende van die bolletjes eraan kan maken. Dan ga ik heel snel verder. Anders ga ik het niet eens allemaal redden in het uur. Ik heb namelijk ook nog een complete collectie van Santoro. En zoals jullie misschien wel weten, heb ik zelf dus ook die Santoro verzamelmap. En in die verzamelmap heb ik al mijn Santoro stempels opgeborgen. Ik ga dit even iets anders managen. Want ik heb het nu een beetje te veel in de weg gelegd. Even alles stuk voor stuk. Mijn map is al goed gevuld. En we hebben in deze collectie twee nieuwe grotere rubberen stempels. Dat zijn deze, de Love Grows en de Rainbow Heaven. En dit is de nieuwe Summer collectie. Het zijn dus deze twee rubberen stempels. Nou, rubberen stempels die zijn dus gelijk op je acrylblok te plakken. Goede kwaliteit, ontzettend leuke stempeltjes. Dan hebben wij in deze nieuwe collectie ook weer zo'n sheet waar je dus de vier kleine collectible stempels in kunt opbergen. Heb ik alvast gedaan en het zijn vier leuke nieuwe zomerse rubberen stempeltjes. Deze met de strandbal, met het mooie jurkje aan. Deze heeft bellenblaas in de handen en eentje met een, even kijken, met een ijsje. Die is ook leuk. Ik heb alle andere stempels daar ook in opgeborgen. Dit is dus echt mijn Santoro verzamelmap. De balletjes, dit zijn niet de prils wat ik had gebruikt. Dit zijn echte glassbeads. De prils, dat kan ook heel goed. De prils die hebben alleen verschillende maten bolletjes. En dit zijn allemaal een beetje dezelfde maatbolletjes. Dus dat is een klein beetje het verschil. Dan heeft deze collectie voor de eerste keer ook twee embossingfoldertjes erbij zitten. En dat zijn leuke kleine embossingfolders. En dit is er een met kleine stipjes. Dus ook voor ATC'tjes zijn deze ontzettend leuk. En deze, oh die had ik nog niet eens gezien, maar dit is een gave. Dit is zo'n, daar kan je een mooi notitieblaadje van maken. Want dat wordt zo geëmbost als streepjes, zeg maar. En daar kan je dus heel mooi ook weer op gaan schrijven. Oh, dat lijkt me ontzettend leuk. Dat gaan we eens eventjes... Even binnenkort uittesten.
Dus twee kleine embossingfoldertjes hebben we. Dan hebben we twee setjes met zandsmalletjes. Een hele leuke met een visnet, een bootje, wat bubbeltjes en een krabje. Dat is deze. En ik vond deze ook wel weer ontzettend leuk. Kijk eens, dit is gewoon een standsmal. Alleen van een hartje. En die kan je dus weer ergens ter decoratie allemaal leuke hartjes ergens uit laten halen. Nou, hoe tof is het om bijvoorbeeld alleen al die hartjes uit een achtergrond en dan zo'n vlindertje er weer overheen. Oh, dat lijkt mij een leuke combinatie. Dan zitten daarbij ook stansjes van een vlindertje en leuke hartjes wat je ook ergens weer uit kan stansen, gewoon ter decoratie. Kan je weer ergens bij plakken, ook ja, als schutmateriaal. Dan hebben we in deze collectie de paper elements. Nou, dat zijn allemaal die-cut elementjes. Nou, jullie zien wel ontzettend veel. Ik ga deze nu even niet openmaken. Ik ga hier nog een andere live een keer mee doen. Dan gaan we lekker spelen met Santoro. Heel misschien zaterdagochtend wel. Ga ik nog even bekijken. Dit is een stickervelletje. Of een stickerboekje. Dit is ook leuk voor kinderen om mee te doen op vakantie. En dat ze een eigen vakantiealbumpje ervan gaan maken. Dus dat ze vakantieherinneringen erbij gaan schrijven. Ook voor op ATC'tjes zijn deze ontzettend leuk. Want dit zijn mooie kleine stickertjes. Mooie kleine plaatjes. De achterkant een plaatje wat je weer in kunt kleuren. Dan hebben we een paperpad op het formaat van 20,5 bij 20,5 met bijpassend designpapier. Dus ook weer in die leuke kleurtjes van deze collectie. Dus ook zon, zee, strand. En op de voorkant ook nog weer een leuke kleurplaat. Dan hebben we in deze collectie nog een paper craft sheet. Of een paper craft set. Nou, aan de binnenkant zit ook weer een leuke kleurplaat. En hierin zitten ook stickertjes. Nog meer stickers. Dit zijn die-cut plaatjes. Ook weer leuke elementjes. Daarin zit ontzettend leuk vellum. Oh, dit is ook gaaf met die bubbels. De regenboog. Daarin zit designpapier. Met allemaal stipjes en hartjes en streepjes. Dat is de paper kit. Ja, weet je, Santoro blijf ik leuk vinden. Maar ja, er is zoveel dat je gewoon af en toe gewoon niet overal aan toe komt. Dan zit hier een mask stencil bij met hele mooie hartjes. En een mask stencil met stipjes. Dus dat zijn twee mask stencils. Oh, ik moet zeggen, dit gaat wel echt weer kriebelen om hiermee aan de slag te gaan hoor. Ik moet eigenlijk gewoon binnen mijn zicht leggen. En we hadden al één setje met markers van Santoro. En we hebben nu ook weer een nieuw setje met markers. En dat zijn eigenlijk te vergelijken met de light markers van JMA. Het zijn alleen weer andere kleurtjes. En je kunt ze dus ook gewoon prima toevoegen aan je JMA collectie. En ze door elkaar gaan gebruiken. Wil dit open? Nee, eigenlijk niet. Het wil niet open, maar het moet gewoon open. Ja, hierin zitten dus mooie lichte kleurtjes light markers. Het zijn eigenlijk ja, een beetje huidstinten, pasteltinten, een beetje grijs, een beetje roze. Dus dat zijn de nieuwste gorgeous water-based light markers. Dus combineer ze lekker
in samenwerking met de JMA-markers. Dan heb je weer meerdere kleurtjes. Deze zijn 9,95. En die hebben dus ook weer zo'n brushpunt en zo'n bijtelpunt. Die balletjes, ja, we hebben ook nog van een ander merk hebben we ook nog wat balletjes. En we hebben ook nog de flower dress balletjes. Dus er zijn wel allerlei soorten nog op voorraad. Maar kijk even in de webwinkel, want ja, het gaat gewoon hard. En ik durf echt niet te zeggen wat er op moment allemaal nog precies is. Dan... heb ik eigenlijk even jullie advies nodig. Kijk eens, wat vinden jullie hiervan? Dit is toch ontzettend gaaf touw. Ik zag dit ook bij een groothandel en ik denk, volgens mij moeten wij dat bestellen. Dit is, dit zijn de nieuwe nummers van de Santoro poppetjes, de allernieuwste. Dit touw is 0,5 mm jute touw. En kijk eens, dat is toch gewoon gaaf. En dan krijg je zo'n hele klos voor, volgens mij was het 2,95. Nou, volgens mij moet ik dat toch gewoon maar gaan bestellen, of niet? Ik vind het wel ontzettend mooi dun touw. En ook gewoon mooi glad. Dus ik denk dat jullie dat ook wel willen. Is dat niet zo dik? Kan je gebruiken voor strik? Ja, klopt. Kan je inderdaad voor een strik heel goed gebruiken. We hebben de drie collecties van Crafto Clock binnen. De Autumnaria. Daar ga ik mee beginnen. Nou, het was vandaag was het een hele mooie zomerse dag. Maar ik wil jullie toch alvast even wat voor de herfst laten zien. Nou, wij hebben nu alleen de mixed paper pads op voorraad. En dat hebben wij bewust gedaan in verband met ruimtegebrek. En omdat er zoveel komt. En in deze mixed paper pads zitten dus alle achtergrondvelletjes twee keer. En alle basisvelletjes twee keer. En... ja, die koffervellen zitten dan ook er extra in. Nou, het is prachtig papier. Even kijken. Als ik nou slim ben, ga ik even kijken waar de tweede begint. Dat is hier. Voor- en achterkant. En dit is toch gaaf. Nou, ik weet niet of jullie dit al voor je zien, maar ik zie dit dus ook weer in combinatie met allerlei plaatjes van Maremi Small Art. Want in die collageboeken zitten ook heel veel dieren, maar kijk eens, deze kleuren ook, dit is toch gewoon geweldig. Ik vind het echt prachtig. Ja, ik hou wel van die herfstkleurtjes. Ik was afgelopen week natuurlijk druk bezig met de Sunset Mood. Ik denk, laat ik deze nog maar even niet openen. Dus ik bekijk hem nu ook samen met jullie. Maar dat is maar goed ook, want anders dan had ik misschien hier al gelijk de schaar ingezet. Even kijken. Wat maak ik op mezelf toch weer moeilijk. De achterkant heeft ook weer... Oh, kijk, dit is toch ook al gewoon gaaf, zo'n collage sheet. Om daar gewoon een vlinder op te doen. Wat dingen eromheen te stempelen, tekst erop. En je bent al klaar. Dat is toch gewoon cool. Velletje 1. Ook weer dubbelzijdig. Dus de voor- en de achterkant. De voor- en de achterkant. Deze is ook voor condoliantenkaarten zeer geschikt, zie ik wel. Deze ook. Hele mooie houtstructuur weer.
Nou, die houtstructuur, kijk eens, deze vlinder zou daar toch ook tof op zijn. En dan gewoon schaduw eromheen. Eventueel een randmalletje erbij langs. Oh, ik vind het geweldig. Deze ook voor condoleances weer zeer geschikt. Nou, dit is echt niet alleen voor herfstkaartjes. En dit velletje ook. Oh, nou, deze blijft hier. Nou, als het nou zaterdag geen zomers weer is. Wie weet ben ik dan zaterdag wel in de mood voor een herfstkaartje. Ik wilde net al Santoro doen, maar als ik dit zie denk ik van, oh, hier wil ik ook mee aan de slag in combinatie met dat van Maremi Small Art. En dan lekker mixed media kliederen. Zou ook nog zomaar kunnen. We hebben daarbij ook een setje met knipplaten. Nou, ook hiervan hebben wij dus het mixed velletje. Of mixed setje. En in zo'n mixed setje zitten dus alle plaatjes één keer in. En in principe is dat ook meer dan voldoende. Je hebt dus aan de ene kant gewoon zo wit. En aan de andere kant zie je het kniplijntje. Zodat je makkelijk kunt zien hoe je moet knippen. Ja, ook hier weer prachtige bloemetjes. Kijk toch eens. En appeltjes erbij, peertjes erbij. Herfstblaadjes erbij. Ik heb nog geen showtime gedaan met alle boeken. Omdat wij elke keer de pre-order al compleet uitverkocht hadden. En niet alles op voorraad hadden. En ik wil dat eigenlijk even een keer doen zodra wij alles echt binnen hebben. Dus dat komt nog waarschijnlijk volgende week. We hebben wel gedeeltes van de boeken voorbij zien komen. Als ik straks nog even tijd heb, zal ik even nog een paar dingen laten zien. Ik kan ze zo wel even pakken. Nou, ondertussen hebben jullie mee kunnen kijken welke plaatjes er allemaal in dit set zitten. Nou, ik zal om tijd te sparen eventjes niet meer in de zakjes gaan doen. Nou, bij de Soulflowers begin ik gewoon eerst even met de plaatjes. Wat maakt het uit? Ook dit zijn weer prachtige kleuren. Roze en blauw, ja, wie houdt er niet van? Dit is gewoon echt ontzettend leuk. We kunnen weer heerlijk aan het knippen komen. Prachtige bloemen weer. Vlinders en libelles, boeken en muziekinstrumenten, klokken en rozen. Nou, dan hebben we ook allemaal dames weer. Ook in verschillende kleurtjes. Nou, wat meisjes erbij. Wat hondjes erbij. Boeken en envelopjes. Hartjes. De klokken. Taartjes. En nog meer taartjes en klokken. Nou, bij de Soulflowers hebben we dan natuurlijk ook basispapier. Hiervan geldt dus ook weer, hebben we weer zo'n mix setje. En dan heb je dus alles twee keer erin zitten. Nou, aan de achterkant zit dit mooie papier. Dan hebben we deze. Kijk eens, dit zijn toch ook prachtige kleurtjes. De dromenvanger. We hebben deze. Ja, ik kan hier echt zo blij van worden. Ik vind dit velletje ook weer prachtig. Met heel mooi roze. We hebben deze met de schommel. En een houtstructuurtje. En we hebben deze mooie bloem met dit mooie blauwe. Dus je ziet wel, je kan echt verschillende kleurtinten ermee doen. En ook in dit set zit dus dat basispapier weer.
En daarmee kan je dus de achtergronden ook weer wat rustiger maken. En zoals dit soort achtergronden ook zijn dus ook weer zeer geschikt voor collage. We hebben stenen muurtjes. Nou, zo'n muurtje is zo'n vlinder natuurlijk ook ontzettend leuk hoor. Nou, die vlinder die zou ik al wel 10 keer uit kunnen knippen, want die past overal wel op. Houtstructuurtje weer. We hebben nog meer stenen muurtjes. Ja, dit past ook heel goed bij de kaleidoscoop van 49 Knit Market. Klopt. Dit is ook een hele toffe kleur. En we hebben deze. Nou, zal ik hem nog 1 keer erbij pakken dan? Kijk, die vlinder die past hier toch ook gewoon op. Nou, die vlinder die overleeft niet zo heel lang, denk ik. Die zal wel zeer binnenkort ergens op gaan komen. Dan hebben we ook nog de Sunset Mood. Nou, Sunset Mood, daar heb ik uiteraard al het een en ander van laten zien. Nou, ik werd van deze kleuren ontzettend blij. De knipplaten zitten er allemaal gewoon 1 keer in. Hele mooie kleurtjes, hele mooie elementen. Daar laat ik jullie zometeen ook voorbeelden mee zien. Dus we kunnen daar lekker mee aan het knippen komen. Ik heb er al heel veel van geknipt. Maar dat zien jullie hier niet in, want dit is een setje vanuit de winkel. Het papier laat ik ook nog even zien. Ook hiervan hebben we dus het mixed setje. En we hebben het achterkantje. Oh, leuk Corine dat je even meekijkt. Nou, Corine, het gaat naar omstandigheden redelijk. Elke dag een klein stapje vooruit. Ik had vandaag ook heel even contact met Corine. En ze ging dus vandaag ook voor het eerst heel eventjes naar buiten. Maar doe rustig aan, Corine. Denk aan jezelf. Neem de tijd voor alles. Want ja, je kan nu maar 1 keer de tijd nemen om rustig te herstellen. Het is wel een hele flinke ingreep geweest. Dus take your time. Wij wachten wel. Kijk eens, dit is toch gewoon geweldig. Ontzettend mooie kleurtjes. Nou, daarbij zit ook weer dat mooie basispapier. Ook weer hele mooie kleuren. Nou, deze keer zal ik de vlinder er maar niet bij pakken, want die past bij deze kleurtjes weer net niet. Maar ik kan jullie bij deze straks wel weer wat anders leuks laten zien. Ik vind deze trouwens wel ontzettend gaaf. En weet je, hier zou die zelfs nog wel oppassen. Want weet je, je kunt dit ook nog altijd weer met verfjes op kleur gaan brengen, hè? Nou, ik vind het fantastisch. Deze collectie vind ik echt ontzettend mooi. Dat ik die collectie heel mooi vond, heb ik jullie natuurlijk afgelopen week al laten zien. Want ik had daar... Oh, nou is mijn planner open gegaan, geloof ik. Nee, toch niet. Ik had afgelopen vrijdag en zaterdag in de live lekker met de planner wat gemaakt. Ik heb dus gewoon ook de pagina's gewoon lekker op het formaat van 20,5 bij 20,5 gelaten. Want ik vond dat papier gewoon zo mooi dat het, ja, dat ik het hele papier wilde gebruiken. Nou, de sprits van Tim Holtz erbij gebruikt. De frosted crystal op de elementjes gedaan om het wat ouder te maken. En ik had ook deze pagina's gemaakt. Hier komen nog labels achter. En ik heb het dus gecombineerd met wat spulletjes nog weer van 49 End Market. Dus dan hebben jullie gelijk een, ja, ook wat voorbeeldjes met deze mooie collectie.
Nou, ben ik er nu met de showtime? Nee, nog niet. Want ik heb nog een complete collectie. Ja, Linda, dat klopt helemaal. Dit past ook ontzettend goed bij de nieuwe... Of bij de New Awakening collectie. Het laatste wat ik jullie nog wil laten zien, dat is de nieuwe collectie van Creative Craft Lab. En we hebben het nieuwe papier A Christmas Story. Dat is 2x18 vel designpapier. Dus er zit 18 verschillende velletjes designpapier in. Alles zit er 2 keer in. Kijk, het is gewoon echt ontzettend mooi papier. Ja, ik hou wel van dat klassieke. Ik ben blij dat Craft Lab ook af en toe van die klassieke collecties uitbrengt. Nou, dit is gewoon echt prachtig designpapier. Ik hou daar wel van. Ook die houtstructuurtjes, de steentjes. Dus gewoon echt voor een beetje de, nostalgische kaartjes. Ook waar Corine natuurlijk weer ontzettend van houdt. Daarbij hebben we ook bijpassend kaartkarton. En dit is op het formaat van 15x30. Het is dubbelzijdig. En het is in alle kleurtjes van deze collectie. En het is 250 grams. Dus ook zeer geschikt als basiskaart. Dan hebben wij allerlei leuke stansmalletjes. We hebben deze basismal. Nou, daar kan je ook weer een hele leuke shakerkaart van maken. Deze kan je weer in pop-up erop doen. Of je kan dat weer als framepje nog weer uitstansen. Ook hiermee zijn heel veel verschillende mogelijkheden. Dus daar inspireren wij jullie mee. Maar ook het team van Craft Lab. En dit is dus de postage stamp. Dan hebben we de stansmal van de sneeuwmeel. Dat is zo'n mooie postzegelmal. En al die losse malletjes kun je er weer op gaan plakken. We hebben de mal Jennifer. Dat is een hele mooie ovaal. Met een mooie sierlijk randje. En daarbij hebben we dan ook een randmalletje. Die passen weer bij elkaar. Is hetzelfde modelletje. We hebben een hele mooie lantaarn. En bij die lantaarn zit dus ook het kaarsje wat je erachter kan doen. We hebben een leuk klein envelopje. In dat envelopje kan je dus gewoon de binnenkant kan je weer bekleden met een mooi designpapier en een klein kaartje erbij gaan doen. Dat past weer bij de stempels. Ik zie dat ik de stempel niet heb. Oh, die kan ik misschien zo nog even pakken. Moet ik even kijken. Of ik daar... Ja, stempel kan ik zo wel even pakken. We hebben de branch. En dat zijn allemaal kleine takjes. We hebben een ijspegelmal. Kan je dus ook heel leuk in tweeën op gaan bouwen. En we hebben de poinsettia. Nou, die ijspegelmal is ook ontzettend gaaf om uit het... Ik weet niet of jullie dat nog kennen van vorig jaar. Dat mooie glitterfoam van Leane Creatief. Nou, als je die dan ook nog eens in twee laagjes zo op elkaar gaat doen. Moet je zien wat voor mooie ijspegelrand je dan krijgt. Dat is toch gewoon tof. Dus dit is uit het glitterfoam. Kan je ook uit glitter... papier doen als je het niet zo dik wilt hebben. We hebben de poinsettia. Die heb ik voor jullie ook al even uitgestanst. En ik heb daarvoor dus gewoon dat basispapier gebruikt van Craft Lab. En ik heb 2 kleurtjes gebruikt. Ik heb er wat groen onder gedaan. In het midden heb ik wat rode prils gedaan. Dan... zie ik dat ik nog iets mis uit de collectie. Maar dat maakt niet uit. Ik heb hem hier wel. We hebben in deze collectie ook nog een stans of een mask en stamp set. Dit zijn masks waarmee je de tekst kerst kan maken. En dat kan je dus zelf doen met alleen bijvoorbeeld Unie Kerst. Of je doet er
sterretjes overheen of streepjes of stipjes. En daar kan je weer leuke teksten bij gaan stempelen. De rode prils komen wel weer, maar die zijn dus op het moment even uitverkocht bij de groothandel. We hebben een leuk stempelsetje. Beertje Ted, die post brengt. Buddy in een mooie cirkel. Die past weer op deze cirkelmal. Postzegeltje erbij. En dat past natuurlijk weer heel leuk bij onder andere ook deze sneeuwmeelstans. Ik had ook alvast even de lantaarn uitgestanst. Nou, de lantaarn had ik gewoon uit designpapier uitgestanst. En ik heb die op kleur gebracht. Met de lazuur van PentArt. Dat is gewoon ja, een hele transparante waterige verf. En ik heb de kleurtjes, even kijken, chestnut en walnut gebruikt. Gewoon met een penseel aanbrengen. En daarna heb ik er nog een beetje van de Black Gold Wax van Finnabair overheen gedaan. En kijk eens wat voor toffe lantaarn je dan krijgt. Achter de lantaarn heb ik nog wat bedrukt mica gedaan en een stukje designpapier. En ik heb dus een poinsettia daarop gedaan. Komen nog van die takjes achter. Komt nog een strikje aan. Ik denk dat ik de kaars er ook nog wel in ga verwerken. Maar ja, mijn tijd was op. Ik had voor jullie de postzegelstans nog even uitgestanst. Nou, die postzegelstans, als je daar een uniek kleurtje achter doet, dan komen die nerfjes natuurlijk weer leuk tevoorschijn. En hier kan je allemaal die kleine vakjes weer op gaan doen. Leek me ook al heel erg tof om hier bijvoorbeeld ook, ja, in combinatie met die boeken van Maremi Small Art, allemaal collagestukjes uit te stansen, kleine postzegeltjes van te maken. En dan onder andere ook weer de vlinder eroverheen. Nou, ik zie het al helemaal voor met allemaal muzieknotenpapiertjes erachter. Ontzettend gaaf. Wat kan je ook doen? Je kan ook alle postzegeltjes losscheuren. En dan krijg je dus allemaal van die kleine postzegeltjes. En daar kan je dus ook weer op gaan stempelen. Kan je weer ter decoratie ergens achter steken. Je kan ook zeggen van, nou weet je, ik doe dan bijvoorbeeld één of twee van die postzegeltjes hier weer achter. Dus je kan er ook gewoon allemaal kleine kaartjes van gaan maken. Ik had ook nog voor jullie heel snel dit voorbeeldje gemaakt. En dat is dus ook met deze nieuwe collectie van Creative Craft Lab gewoon niet al te moeilijk. Ik heb hierbij de ovaal gebruikt. Ik heb de randmal gebruikt. Ik heb de takjes gebruikt. De poinsettia's heb ik gebruikt. Allerlei leuke takjes. En natuurlijk het designpapier en het basiskarton. Nou, volgens mij heb ik jullie al heel veel laten zien. Nu kreeg ik dus nog de vraag van die boeken. Ik kan de boeken dus niet in zijn geheel laten zien. Want ik ben er al flink in aan het knippen geweest. Dit zijn nog wat plaatjes, die moet ik nog verder knippen. Nou, ik heb bijvoorbeeld al een mapje met allerlei vlindertjes in allerlei kleuren en maten en vormpjes en dergelijke. Eén zielig huisje. Ik heb paddenstoeltjes. Kijk, die paddenstoeltjes passen ook weer ontzettend gaaf bij die herfstcollectie wat ik net liet zien. Hier zitten nog meer vlindertjes in. Ja, ik moet alle boekjes even een beetje gaan sorteren. Ik heb al wat leuke fairies uitgeknipt. Deze past ook heel mooi bij het papier wat ik net liet zien van die herfst. Nou, hier zitten allemaal bloemen in. Ik
Ik heb hier nog een sigarendoosje. Dat doosje gaat ook gepimpt worden. Ook met Maremi Small Art. En dat zijn dus ook allemaal plaatjes. Dus hebben jullie een beetje een idee wat voor soort plaatjes er allemaal in zitten? Dit is onder andere de Fairies in Bloom. Ik ga er gewoon even snel doorheen. Kijk, er zitten ook hele toffe achtergronden in. Daar heb ik ook nog leuke ideetjes mee. Maar dat komt nog. Fairies in Bloom. Er zit echt van alles in. Flowers. Nou, die is ook al flink gekortwiekt. Is al van alles uit. Maar er zitten ook nog ontzettend veel mooie platen in. Dus ik kan ook nog heel wat uren knippen. We hebben de Forest Anomalia 1. Nou, ook weer ontzettend gaaf in combinatie met zo'n herfstboek. Die is ook gewoon echt prachtig. Ook leuk om die vogels gewoon weer los uit te knippen en ergens op te plakken. We hebben de Forest Anomalia 2. Dus ook weer echt, ja, voor straks voor de herfst ontzettend gaaf. Er zitten ook vlinders bij in. Allerlei leuke dieren. We hebben de fungo's. Dat zijn, ja, ook meer voor de herfst ook allemaal paddenstoelen. Ook ontzettend gaaf. Nou, ik ga die paddenstoelen ook gewoon gedeeltelijk losknippen. Dus ik ga dat niet allemaal alleen als grote afbeelding gebruiken. Maar ook gewoon de achtergronden wegknippen. Ook dit ga ik allemaal TZT nog wel een keer in lives doen. We hebben een setje met de mooie fairies. Ook de fairies in allerlei kleuren, maten, groot en klein. Je kan de grote journalpagina's mee maken. Je kan ze gebruiken voor kleine ATC-kaartjes. Alles kan. We hebben de Whimsical Houses. Nou, dit setje vind ik bijvoorbeeld ook heel erg leuk om verhuiskaartjes mee te gaan maken. Maar je kan er natuurlijk ook die fairies weer heel mooi voor gaan zetten. Er zitten gewoon, ja, eigenlijk is het gewoon zonde om erin te gaan knippen. Ik vind het knippen alleen al gewoon een feestje. Zonder er nog iets verder mee te gaan doen. Dus dat de Whimsical Houses. Dan hebben we de Butterflies. Nou, daar ben ik ook al aardig mee aan het knippen geweest. Kijk, zie je, er zitten ook gewoon grote vlinders in. Kleine vlinders zitten erin. Van allerlei maten. Je kan die vlinders natuurlijk ook gewoon op de kaarten gebruiken. En we hebben nog een setje Botanica. En die is ook prachtig. En weet je wat mij ook al ontzettend leuk lijkt? Ik ga even kijken of ik zo even een pagina, een stuk kan vinden wat ik daarvoor zou kunnen gaan gebruiken. Nu weet ik niet of dat in dit boek gaat zitten. Nee, denk ik niet. Misschien in die Whimsical Houses. Even kijken. Nee. Fairies weet ik ook zeker dat dat niet in zit. Misschien in deze. Ook niet. Nu heb ik iets in mijn hoofd en dan wil ik het laten zien en dan kan ik het niet vinden. Nou. Onder andere dit gedeelte zal misschien ook wel heel erg leuk zijn. Waar is die nou gebleven? Nou, nu had ik net die postzegelmal. Nou weet ik niet waar ik die heb gelaten. Nou ja, onder andere deze zou ook kunnen. Als je die postzegelmal nou hiervan uit gaat stansen. En dan gewoon echt alleen dat buitenste frame. En dan
niet losse plaatjes erop gaat plakken, maar alleen weer een designpapiertje erachter doet. En dan ook gewoon weer die elfjes ervoor gaat doen. Volgens mij is dat een onwijs gaaf effect. En heel eenvoudig om te maken. Ik ga daarmee aan het stoeien. Deze boeken, zodra ik wat meer informatie weet wanneer ze weer allemaal op voorraad zijn, komen ze ook weer opnieuw in de pre-order. Een aantal zijn er nog op voorraad, maar het is gewoon echt minimaal. En hiervoor geldt ook echt dat het gewoon elke keer op is. Voor nu heb ik jullie denk ik weer heel veel laten zien. Ik hoop dat jullie een keuze kunnen maken. Morgenavond ben ik dus in ieder geval weer live, maar dan is het in de groep van Studio Light. En dan ga ik aan de slag met de grunge collectie om daar wat mee te maken. Voor nu nog een hele fijne avond en tot de volgende keer dan maar weer. Doei doei!